Een slagveld van wetter en iers. Zo zeggen de stritten van Boetenposter jeder dit hier uit op Pinkstermandje. In maar enkele minuten stien de stritten der blank. Bizar, hè? Vrouw en ik weer in de eerste maar eigenlijk niet aan de hand. Ja, het regende wel wat. En mijn collega Fred Veenstra, zien hij te mem, zie het in Haasmiem. Die zei, Oebele, het gaat je mal. Het wetter komt van alle kanten. De hagel komt van alle kanten. En werkelijk, het is één grote hoosbui. En ik dacht, wat is dit? Hoe zo apart? Ja, het regent wel wat. Maar dat het misweer is wel, en dat zei ik toen ik in Boetenpost kwam. Er weer in de dikke wiet. Het liep wel wat er schoon weer van de brandwacht. Dat weer het net. Het weer droevende plakken hagel. Ik had de auto aan de kant van de dik zet. In het begin van Boetenpost via de koek ik net komen. Ja, Woutburgermast gaat altijd lezen in de kofferbak, maar toen net. Dus ja, dan is maar gewoon broek omheen, boppen de knibbels en op squan en de trohinnen. Rent naar Haasmehiem en daar zeggen we wel dat het echt misweer. En net zo'n beetje, de beginnegroen van Wenswaagcentrum Haasmehiem moest hals hoe de kop ontroemen worden. Meer dan 20 bewoners worden gauw naar een oorplak in het gebouw gebracht. En dat weer eens schrikken, ook voor het personeel. Ik ben thuis en ik kreeg een appje, had ik zo snel mogelijk komen wonen. En ja, ik dacht eerst, moet ik dit nou heel erg serieus nemen? Maar uiteindelijk dacht ik, oh jee, volgens mij is dit echt foute boel. Ja. Dus ik zei tegen mijn man en de Ben, auto in en wegwezen. Ja. Dus ja, toen ben we hier kwamen. Had ik een trekker gepakt en die had ik de Ben in de hand gedrukt en mijn man. En toen ben ik verder ziek in gang en toen had ik zelf een trekker gepakt. En maar ja, trekken. Ek de burgemeester van Acht-Karspelen stuts al gauw de handen nu te mouwen. Ik heb voort zo'n biers, maar wat dan ik. En dus dan eerst in die kermis meters is de waaihelle, trot de gongen heen, naar de liftschacht, test hier de brandwacht en die spuit het naar Boetentaal. En dan krijg je letterlijk mooi wat enorme skeert. Ik heb budget gehad van meesken, van bedroeven enzovoort in. Een van de meesken die het zwier troffen wordt is Gjalt Huisma. Hij is eigenaar van een oornemersbedrijf. Door het neetwaar op Pinkstermandje stwatte een pad van het dak van zijn bedrijf in, met miljoen keer als gevolg. Je bent een beetje depro, ik denk, ja, met dit waar ook komen. Hé? Waarom? Doe maar. Het is dat is. En dan kijk ik bij een man, ik stap er gauw heen. Ik denk dat het maar dik wordt. Je kan er wel eens cremen, je kan er wel goelen. Wat is dat is? En gewoon terugzetten. Ja, je doet er neer doen. Nou, meer als een jelly letter is de skeer van die ene midje in maaien nog altijd zichtbaar. Gjalt kiest er namelijk voor om het dak van zijn bedrijf net te herstellen. Dat kost een heel hoop geld. Nou, als ik al een beetje bij kwam te wijstrepen, ik denk ik het beter verkeerpje. Met de skeer erbij. En dat blijft recht erbij lezen, ja, tot het aan sloop wordt. Ja, en dan is alles plat, dan is alles fort. Ik ga gewoon geloven, dit stukje hoe het net is lopen, dat is al niet. Hé, dat is maar besje. Huisma is net de enige die het mij een vreemd gevoel waarom denkt aan die dij. Ek ietsje Poelsma verleer wat dierbers troch de wolkbreuk. Ze neemt dus een mij waarom naar die bewuste midje. Ik gang op een op zich wel mooie dij naar de winkel. Ik ga het grote bjatskip van. Ik heb mijn auto daar zet, kreeg van dat hokje wat er toen nog stier. Nou, ik ben bjatskip non-dwan. Toen zou ik weer naar huis te gaan in de auto, maar het draaide echt super bot. Dus ik dacht, nou, ik wacht wel even tot de bui oer is. Maar dat worden maar, dat worden maar. Toen kwam het wetter een beetje omheen, maar ik had nooit verwacht dat het zo omheen kwam natuurlijk. Nou, toen stond er niet zonder wetter. Wie de die Jonne direct alweer heen gang. Nou ja, toen stond er al een meisje wat omheen van, oh ja, dit is de auto. Dus ik kwam op al je filmpjes wel weer om. En ik heb mijn broer en mij, die had al een beetje verstand van auto's. Dus die ziet in de motor te zien. Nou ja, alles hier, wie al je weet eigenlijk. Dus ik dacht, nou, ik let hem hier eerst nog wel in een paar dagen droegje. En dan zien we dan wel hoe het erbij komt. 3 dagen later kwamen ze weer om haar auto te inspecteren. De havenuvering woerde Fiat Punto nog starten, dus besloot ze hem direct naar de garage te brengen. Ze herkende direct mijn auto al wel van het filmpje, dus ze zijn daar al. Ik ben benieuwd wanneer ze del komt. Ik kwam daar een paar dagen stil en had ze alles bestuurd en toen had ze me opbellen van, nou ja, de auto is wel totaal los en het is net verantwoordelijk om die nou op een strit te laten rijden. Of die het op zich nog wel, maar die zijn ja, dan is er in 2 weken wel helemaal stuk, dus dat doen we net. Nadat de auto totaal los verklaren wordt, had ze geen oren op je. Ze giet op ziek naar je bak en die wordt gauw voen. Ja, ik hou wel van iets vlotte auto's. Dus dat wil ik wel weer met Punto, wie ik een iets vlot dingetje. Nou ja, en direct dezelfde dag wat op internet struinen, want ik wil echt net zonder auto. Dus ik dacht, ja, ik moet direct wel weer naar haar. En toen kwam dit op het paard. Ik ben eigenlijk direct, vond ik wel heel leuk. Hoe wordt het voor de meeste mensen in Boetenpost een negatieve Pinkstermandje wie, zal deze zeker net gauw vergeten worden.
We hadden nog steeds wel eens over mijn vriend, wie gewoon echt een hele vreemde dij was. Dus er nooit zei iets doen. Dus het komt in elk gesprek komt het soms wel weer om. En eigenlijk nog steeds wel wat ontwerkelijk, maar ze nog nooit zei iets doen, dus dat was wel heel bizar. En ik baal wel dat ik mijn auto kwijtrekken ben toen, maar ik kan er ook een hele mooie voor weer om. Dus ik kan er nou ook wel weer een leidje eigenlijk.